Hallo vrolijke vrienden, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Nout en dit is een ander soort video dan dat jullie van mij gewend zijn. Maar welkom, we gaan het gezellig hebben. Ik maak nu al 3 jaar sketches op Instagram en Facebook en dat is uitgegroeid tot 250.000 volgers. Helemaal geweldig, ongelooflijk. Had ik nooit verwacht dat het zo groot zou worden. Wel gehoopt natuurlijk en ja, ik ben daar echt heel blij mee. Dat blijf ik ook wekelijks doen, want daar ligt mijn hart. Sketches, korte video's. Jullie weten ik hou van korte video's. Jullie weten ik hou van wijn. Jullie weten ik hou van alles te drinken met een rietje. Maar wat weten jullie nog meer van me? Oh ja, dat ik in de zorg werk. Maar ik wil een nieuw soort video gaan toevoegen op YouTube. Wat talkvideo's, een beetje kletsen, een beetje praten, dingen zien, dingen vergelijken. Gewoon heel gezellig, leuk, interactief met jullie. Daarvoor vind ik wel dat jullie mij goed moeten kennen. En om tot daar te komen ga ik vandaag met jullie persoonlijke dingen bespreken. Iets wat ik eigenlijk nooit of min heb gedaan. Niet dat ik op mijn privacy ben, want ja, die ligt toch al op straat met shownieuws, RTL Boulevard. Ik heb nooit zo de intentie gehad om mijn persoonlijke leven te moeten vertellen. Omdat ik zoiets had, ja, dat interesseert toch niemand dat ik deze week 36 uur heb gewerkt. 1, ik zeur niet voor een camera. Ik ben altijd positief. Dan valt al een heel groot deel weg. Als je geen drama hebt om te vertellen. Mijn onzekerheid, daar heb ik het dus wel eens met jullie over gehad in mijn Insta-stories. Maar die is ook uit me aan het vloeien. Doordat ik gewoon echt de juiste mensen om me heen heb. Goede vrienden, fijne familie. En dat brengt me ook op het punt om dit gewoon te durven te doen. Want vroeger heb ik al een YouTube-account gehad met bijna 50.000 abonnees. Die ik heb verwijderd omdat ik onzeker was. Ja, praat er me niet over, doet me nog steeds pijn. Oh, ik kan me die avond nog herinneren. Ik zat hier op de bank en ik had een paar glaasjes wijn op en ik dacht, ik doe het, ik verwijder het. Het is misschien allemaal niet leuk of goed genoeg, dacht ik. En toen belden nog vrienden van me op van, dat ga je niet doen. Luister, het is leuk wat je maakt, je hoeft niet onzeker te zijn. En mensen vinden de ene video inderdaad wat leuker dan de andere. Maar er is altijd wel iets voor iemand weggelegd. En toen zei ik, nee, het is te veel, ik kan het niet meer. En toen heb ik mijn YouTube verwijderd. Gelukkig niet mijn Instagram en Facebook. Want daar haalde ik nog heel veel voldoening uit. En ja. Ja, daar had ik uiteindelijk toch wel spijt van. Ik heb altijd gezegd, nee, daar heb ik geen spijt van. Toen had ik wat meer rust nodig, heb ik me gefocust op Instagram en Facebook. En nu heb ik ook zin om YouTube weer fijn op te pakken. Dus, dat gaan we doen. Maar voordat de video verder begint, laat een reactie achter. Want dan kan het zomaar zijn dat je in de eerstvolgende video in de spotlight staat. En hoe ziet dat dan uit? De reactie van de wijnlover staat vandaag in de spotlight met: Peter, wat zie je er goed uit? Wat ben je knap? Wat heb je een goddelijk figuur? Je lijkt wel een Griekse god. Dankjewel. Zo ziet het dan ongeveer uit, maar dan met jullie reacties. Dit was een fake reactie. Heb ik hier een boek liggen met allemaal foto's. Mijn moeder moest er speciaal voor de zolder op. Had ze geen zin in, maar ze moest tussen de spinnenwebben. En ik heb wat foto's voor jullie uitgezocht. Eens even kijken. Jullie willen natuurlijk zien hoe ik als kleintje was, hè? Als eerste wil ik even een shout-out aan mijn ouders doen. Ik ben echt super fijn opgevoed. Ik heb een prachtige jeugd gehad. Ik ben ontwikkeld tot wie ik wilde zijn. Daar hebben ze mij altijd de kans voor gegeven. Ik heb een nette opvoeding gehad. Klinkt heel raar allemaal om te zeggen, maar ik weet dat mijn ouders dit ook kijken. Dus ik ben, ja... Ik wil ze toch eventjes laten weten. Nee, ik ben echt uit een welvarend gezin gekomen. Heb ik heel veel geluk gehad. Maar mijn ouders hebben ook altijd heel hard gewerkt. Ja, wij zijn opgegroeid tussen de dieren. Mijn ouders hebben weilanden en daar waren altijd dieren aanwezig. Paarden, kippen, ganzen, eenden, varkens, honden, pauw, van alles gewoon. Ik vond de dieren geweldig, maar zodra de paardenstal uitgemest moest worden, had ik koppijn of
misselijk. Nee, daar had ik nooit zoveel zin in. In tegenstelling tot mijn broer, die hielp mijn vader altijd. Die ging ook altijd naar achteren, noemen we dat. En die ging altijd helpen met de verzorging. En ja, ik vond het wel heel leuk om gezellig te knuffelen met de kuikentjes en met de dieren. Maar daarna ging ik weer weg. Verder heb ik altijd een hele goede band gehad met mijn broer. En ja, wij sliepen ook samen en zo, omdat wij dat gewoon gezelliger vonden. Ondanks dat we 5 jaar verschil hadden. Ik was wel altijd het kleine broertje. Mijn vader heet ook Peter, dus ik ben Peter junior. Mij noemden ze ook altijd junior of Petertje. Oude vrienden van vroeger noemen mij nog altijd Petertje. Dat gaat er niet uit. En het leuke was, dus als mijn moeder vroeger thuis riep, dan was het altijd mijn vader en ik. Ja? Nee, die kleine of die grote. Dus het was altijd kleine Peter of grote Peter die mijn moeder moest hebben. En het Burgondische leven nu heb ik echt van mijn ouders. Ja, absoluut. Als ik foto's terugkijk, altijd hapjes, drankjes. En dan denk ik, oh, ik zie mezelf gewoon in het huisje zitten. Ja, ik ben ook zo. Heerlijk, Burgondisch, hapje en drankje erbij, gezelligheid. Hoeft niet altijd op stap of weg, gewoon gezellig thuis, met vrienden, familie. Of in mijn eentje, maakt me ook niet uit. En dan genieten gewoon. Ik was altijd een vrolijk kind, maar iets toch wel wat onzeker. Maar dat kon ik heel goed verbloemen met mijn humor. En ik was wel echt heel mondig. Ik was echt een... Ik kon mensen onder de tafel praten en ik kon in discussies voeren. Daar won ik altijd in. Niet bedweterig, maar wel als ene iets zei tegen mij en dat stond mij niet aan, wat mij vaker wel is, dan kon ik echt een heel goed antwoord teruggeven. En echt zoiets dat iedereen zoiets had van oké, ik hou wel mijn mond dicht. Nou, uit deze foto kwam al vroeg uit dat ik van de tap hield. Dat heb ik helemaal waargemaakt, deze foto. Deze foto. Hier wilde mijn vader een voetballertje van me maken. Geloof me, dat is het niet geworden. Ik ben 2 dagen naar voetballes gegaan en daarna dacht ik van ja, nee, dit is toch niets voor mij. Helemaal niet gewoon. De tweede dag moest ik in de regen gaan rennen en ik had echt zoiets van, nee, ik ga toch niet in de regen rennen. Nee, doe me niet. Klaar ermee. Ik ben daarna op zwemmen gegaan. Hier heb ik mijn zwemdiploma B gehaald met mijn broer daarnaast. Oh, misschien gaat hij me echt verwijten dat ik dit soort foto's laat zien. Maar goed, het hoort bij onze jeugd. Het is gewoon de mooiste tijd ook. C, zwemvaardigheid 1, 2 en 3. Ik heb nog survival gedaan en zo. Zwemmen hield ik echt heel veel van. Ik ben uiteindelijk ook op wedstrijdzwemmen gegaan. Ik was geen Pieter Hogeband. En waarom had ik na 7 jaar geen zin meer erin? Gewoon puur andere dingen willen doen, met vriendinnetjes afspreken. Ik had altijd vriendinnetjes. Ik heb weinig gewone manvrienden gehad. Ook in mijn jeugd niet. Nee, weinig. Nee, gewoon niet. En ja, het zat er toch al vroeg in dat ik toch wel homo was. Ik heb wel eens gedacht, zou ik een coming-out video maken? Maar die is heel snel klaar. Ik heb het mijn ouders verteld en dat is hartelijk ontvangen en dat was geen probleem. En dat was mijn coming-out video. Gelukkig, want ik ken ook verhalen. Oei. Toekomstige ouders, alsjeblieft doe het je kind niet aan. Wees zoals mijn ouders. Gewoon je liefde voor je kind omarmen en zeggen van luister, het is zo, we houden van je. En prima, weet je, oké, ons beeld is even veranderd. We gaan van jou uit mogelijk geen kleinkinderen krijgen. We krijgen een schoonzoon erbij, oké, dat is even wennen aan het beeld. Dat gaat ook een mooi beeld worden. Wat ik wel jammer vind, is dat digitale foto's die zijn uitgeprint, daar staat geen datum meer op. Dit is kunst, noemen ze dat nu tegenwoordig. Wat ik hier heb getekend, ik heb geen idee. Nou, creatief was ik blijkbaar wel, maar de uitvoering was wat minder. Ik heb ook geen gekke dingen meegemaakt in mijn jeugd. Gelukkig allemaal. Of dat heb ik weggestopt. Natuurlijk hebben ze mij ook gepest. Het enige wat ik daaraan over heb gehouden is dat ik me aantrek van wat anderen van mij denken.
Dat ik het altijd goed wil doen, sociaal geaccepteerd wil worden, dat ik leuk gevonden wil worden. Dat is wel altijd een dingetje wat mij daarbij van bij is gebleven. We krijgen daar allemaal wel in verschillende maten mee te maken. Ik ben veel gepest, maar ik was ook wel mondig en ik had goede vrienden om me heen die me daarin gesteund hebben. En waardoor ik daar eigenlijk goed doorheen ben gekomen. Ik heb me daar... Je moet je van een pesten niets aantrekken. En dat heb ik ook gedaan. Maar er zijn wel dingetjes die blijven je daarna toch altijd bij. Weet je wat ik misschien nu nog erger vind dan pesten? De woorden, de reacties op social media. Geloof me, een haatreactie doet pijn. Hoe was ik als kind? Ik was vrolijk, ik was positief, luidruchtig, weinig concentratie, min willen leren. Of ja, ik wilde wel leren, maar praktisch gezien en niet in de boeken. Ik was echt een doener al. En ik wilde leren wat ik interessant vond. En de rest vond ik wel bijzaak. Daar heb ik nu nog de aura van, want had ik maar bij juf Ineke wat beter opgelet. Dacht ik eigenlijk, oh jeetje. Maar goed, ik hield van dansen, ik hield van zingen. Ik heb ook nog een tijd op streetdance gezeten. Ik was volgens mij zo houterig wie een plank. En het zingen, ja, dat is een ander verhaal. Toen zei ik ga me opgeven voor idols en dit en dat. En toen zeiden mijn ouders, nou, doe dat maar niet, want ik voel geen ritme. Ik ken geen ritme, ook niet met dansen. Ik hoor het niet, nee. Mijn ouders die waren altijd de veiligheid opzoeken en zo. En ik zat weer in zo'n bungee jump ding op de kermis. Joehoe! Werd ik me afgeschoten en mijn moeder, oh mijn kind. En echt, die hadden daar niets mee. Maar ik was ook veel vrijer dan mijn broer. Mijn broer was veel meer thuis. Ik was altijd de hort op met vriendinnen. Dat mijn moeder me ook gewoon moest bellen van, het is nu eens genoeg geweest. Kom je eens naar huis? En dan kwam ik naar huis en dan ging ik eten en dan ging ik weer aan. Hey, ik ga weer naar buiten, gezellig, doeg. Maar ik heb nooit onzin uitgehaald. Nooit gekke dingen gedaan. Dingen vernield. Nee, ik was altijd netjes. Ik ging veel op stap. Is er nooit uitgegaan. Ik ben uiteindelijk de verzorgende IG-opleiding gaan doen. Die heb ik ook behaald. Ben daarna in de ouderenzorg 5 jaar gaan werken in een verpleeghuis met oudere mensen. En nu doe ik de verpleegkundige opleiding al 2 jaar. En zit ik in het ziekenhuis van Heerlen. Desondanks dat ik het heel goed had thuis, heb ik al vroeg mijn huis gekocht. Ik was 21 jaar toen ik uit huis ging en een huis had gekocht. Thank you Facebook! De mogelijkheid was er. Het hoefde niet, maar ik was er wel aan toe. Mijn moeder totaal niet. Mijn vader die vond het wel oké, maar goed. Achteraf vond hij het heel erg. Maar ik woon 2 straten verder, dus het valt heel erg mee. Ik kan zo de was naar mijn ouders brengen, doe ik ook. Ik hoop dat jullie een beetje een beeld van mij hebben gekregen van vroeger. Zie een beetje als een introductievideo op video's die nog komen gaan. Heb je nou nog vragen over mijn jeugd? Laat ze achter in de reacties. Sowieso voor de spotlight hè. En dan zal ik ze beantwoorden. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doeg!